In deze video ga ik uitleggen hoe je het nummer Querida San Luca moet spelen. Het is gecomponeerd in de stijl van Rondeña en opgenomen in Santa Cruz, Iglesia de Santa Cruz, een klein kerkje in de bergen in Zuid-Portugal. Er verschijnt nu in beeld een link naar de originele videoclip. In deze video gaan we het nummer uitleggen. Ik doe dat in 2 delen. In deel 2 wordt een tremolo behandeld. Een tremolo, een techniek die Manolo San Luca ook gebruikte. Een andere tremolo dan andere flamenco-gitaristen. Ook vind je hieronder een link waarbij je de muziek kan downloaden. Die laatste. Deze gooi je erop. En deze ook. En dan gaan we door. En dan krijgen we die arpeggio. Met deze twee. En je ziet die duim druk ik niet door. Dus. Deze laat ik nu staan, die pink. Hier ook. Hier niet, want die heb ik niet nodig. Zie je? Hier heb ik hem nodig. Dus dan kent we vanaf hier. Krijg je wel een picado. Ja, dat zie je wel. Kan ook met 1 vinger als je echt precies hetzelfde geluid wil hebben wat je wil. Maakt niet zoveel uit hier. En hier pak je je ringvinger. Pak je omdat ik heb wel eens een andere video uitgelegd dat deze de makkelijke is en dit de moeilijke. En soms schakel je je ringvinger in om de makkelijke positie te kunnen blijven spelen. Je moet het nooit te moeilijk maken. Ja, zie je? Deel 2, de tremolo. En die gaat als volgt. Nog een keer. P, I, A, M, I, A, M, I, A, M, I. Deze doe je 2 keer achter elkaar, dus 2 keer dit. En dan krijg je de vertrouwde flamenco tremolo. En dan ben je rond. Dus het is dit figuurtje.
met vinger I en daarna met vinger M. Het is geen picado. Dus, de duim is arpeggiando en de vingers zijn arpeggio. Nog één keer.